Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een achtervolging door de politie is vannacht geëindigd in een ernstig auto-ongeluk. Daarbij is een man om het leven gekomen. Volgens de politie trof een patrouillewagen in de wijk Jan Boos enige tijd na middernacht een auto aan met erin 2 mannen die rondreden zonder licht. De politie wilde de auto aanhouden, maar de chauffeur reed weg. Enige tijd later trof de politie weer de auto aan, de auto reed weer weg en de politie begon een achtervolging. Die achtervolging eindigde toen de wagen in de Caminda José Papa Liberia hard tegen een elektriciteitspaal aanreed. Daarbij kwam een van de inzittenden om het leven. De andere man in de auto raakte gewond en moest naar het ziekenhuis worden overgebracht. De Bonaireaanse huisarts Michael Hermelijn is vannacht in het CMC op Curaçao overleden. Hermelijn was besmet met COVID-19 en was eerder wegens complicaties van Bonaire naar Curaçao gebracht. Gisteren kwam het nieuws naar buiten dat Hermelijn geen corona meer had. Kort daarop is hij echter toch overleden. Het is de tweede persoon die op Curaçao overlijdt na een coronabesmetting. In maart overleed een Nederlandse toerist in het ziekenhuis op Curaçao. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Volgens minister van Financiën Kenneth Gijsberta zal per 1 januari een algemene bestedingsbelasting, ofwel ABB, worden ingevoerd op Curaçao. Dat heeft Gijsberta gisteren gezegd in het parlement tijdens de behandeling van de begroting voor 2021. Gijsberta verwacht volgend jaar in totaal 361 miljoen gulden binnen te halen met de ABB. Voor 2022 staat een bedrag van 464 miljoen begroot en een jaar later, in 2023, zou er meer dan 500 miljoen moeten worden opgeleverd met de ABB. Volgens Gijsberta zijn de schattingen gebaseerd op een meerjarenprojectie dat het Internationaal Monetair Fonds voor Curaçao heeft gemaakt. Minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina heeft gisteren in het parlement gezegd dat er momenteel wordt onderhandeld over de komst van een nieuwe internationale universiteit op Curaçao. De minister stelde dat de plannen al ver gevorderd zijn. Het gaat om een instelling die transnationaal onderwijs aan gaat bieden. Dat betekent dat een instelling een opleiding volledig in het buitenland gaat aanbieden. In eerste instantie zal er plaats zijn voor een aantal van tussen de 300 en 500 studenten, maar volgens de minister kan dat uitgroeien tot meer dan 2000. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Een groep van 9 ongedocumenteerden heeft gisteren in de barakken bij de gevangenis verschillende matrassen in de brand gestoken en camera's vernield. 9 ongedocumenteerden probeerden te ontsnappen, bij 2 lukte dat ook. De politie heeft daarna in een grote gecontroleerde actie de 2 teruggevonden. Daarbij moesten wel enkele schoten worden gelost. Minister-president Eugène Ruggenaat heeft onlangs aangegeven dat Curaçao wacht op een behandeling van de nieuwe OHO, het orgaan voor hervorming en ontwikkeling van Curaçao. Die behandeling moet plaatsvinden in de komende vergadering van de Rijksministerraad. Als het daar behandeld wordt en ook goedgekeurd, kan Curaçao ermee aan de slag, aldus Ruggenaat. Hij gaf ook aan dat staatssecretaris Knops blij is met wat er tot nu toe op tafel ligt qua onderhandelingen met Curaçao.
Een delegatie van de stichting Curaçao Clean-up heeft gisterochtend een petitie overhandigd aan minister-president Eugène Ruggenaat namens de regering van Curaçao en aan statenvoorzitter Anna Maria Pauletta namens het parlement. In de petitie staan 5 praktische aanbevelingen waarmee volgens de stichting het vervuilingsprobleem op ons eiland kan worden aangepakt. Daarbij gaat het onder meer op een verbod op single-use plastic en verlaging van de stortkosten bij de vuilstort. De afgelopen maanden is de petitie ruim 5700 keer online ondertekend. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.